Welkom in de toekomst. Het is hier goed vertoeven. Maar hoe zijn we hier nou gekomen? Dankzij de radicale keuzes die we in de jaren 20 durfden te nemen, leven we weer in een samenleving van vertrouwen. We stopten fossiele subsidies en maakten verduurzaming betaalbaar voor iedereen. De korte afstandsvluchten en privéjets, die werden verleden tijd. Omdat we investeerden in een Europees netwerk van hoge snelheidstreinen. En een spreidingswet zorgde voor een humane vluchtelingenopvang in heel Europa. En de Europese grondwet, die versterkte onze democratie. En tegenwoordig wappert dus het blauw-geel gelijkwaardig naast ons rood-wit-blauw. We kozen daarbij ook voor een ander mensbeeld. We werkten toe naar een basisinkomen en betaalbaar wonen werd eindelijk voor iedereen mogelijk. We hebben het goed in de toekomst. En daarom is dit ook onze ode aan 2023. Want toen beseften we, de rest van ons leven speelt zich af in de toekomst. In 2023 zei Nederland, toekomst nu. Stem Volt, toekomst made in Europe.